Het vrouwelijk schoon dat naar me lacht, het avontuur dat op me wacht. Ben nog alleen maar ik verlang. Wat is hij daar aan het doen met een... Ik heb dat allemaal vergeten hoor, maar... Het was toch gedurfd, hè? Nieuwsgierig schuif ik dichterbij. Neem me maar. Neem mij maar van kop tot teen. Ja, Erik. Kruisbanden gescheurd, hè? Daar herinner ik me nog. Ik denk die verpleegster ook. Erik en vrouwen, dat was altijd gevaarlijk. Hè? Ja, Erik zat ook in de toneelschool. Hè? Ja, 4 jaar toneelschool. En dan zitten daar, hè? Op te zien zo. Ja. En laat me niet alleen. Muziek en drank maken me wild. Vraag je plechtig mee ten dans. Ik voel me goed en laat me gaan. Nog even maar en pak mijn kans. Dat zulke vrouwen bestaan. In dit zomerzonnige land. Die dagenlang ben ik van jou. Die dagen dat ik van jou hou. Dat lijkt alsof hij een onderbroek op heeft op haar hoofd. Maar ik weet dat dat... Maar dat gaat zo. Ja, ik denk gewoon, die zit in een rolstoel. Wat gaat er nou op deze schoot aan zitten? Het was ook een sloeberdag. Maar altijd leuk om elkaar achter de schermen te treffen. En laat me niet